Bas, 18 jaar zie je Agen, die komt binnen, krijgt ook een paar linkjes. Heren, wilt u nog zitten? Met hoeveel bent u? 2? 1. Is er nog plek voor 1 leuke persoon? Even de handen omhoog. Lekker dicht tegen elkaar aan. 2 leuke personen. Nou, volgens mij kunnen die hier nog wel bij, jongens. Hier aan deze tafel. Ja, lekker inschuiven. Lekker dicht op elkaar. Alle mensen die weer de broeders zijn. Welke camera beginnen we? Ziet er welke camera beginnen we? Dank u. Nou, niet eerst zien, dan zeggen we het eerder niet. Ja, Goejoen, goedenavond allemaal. Welkom bij Iepen Up Live. Kijk eens aan, wat mooi. Een hele volle sale, een hele volle zaal. We hebben gasten ook van buiten de grenzen van Friesland. Dus wij spreken vanavond Nederlands, maar in de presentatie. Maar als u zegt aan tafel, ja, maar ik wil praten zoals ik wil. Prima, gaat uw gang. Als iemand dat niet begrijpt, als het Fries is en u begrijpt het niet, kijk dan iemand aan die er Fries uitziet. Die wil misschien wel u even helpen met vertalen. Ja, had Karl Marx gelijk? Ja, wij hebben eigenlijk kosten nog moeite gespaard. Want wij zijn even met Karl Marx, we hebben hem gekloond en 3D-print. En we zijn even de stad mee ingegaan. Dat hebben we vastgelegd. Dat was voor onze trailer. Daar gaan we even naar kijken. McDonald's. Hoofdschuddend. Kunnen we naar de volgende slide. Want dit is deze avond die we vanavond hebben. Helaas, er was een hele mooie vertolking van de Internationale stond eronder. Ja, Pieter Jelle Stroelstra, toen hij natuurlijk geboren in Stiens. Een van de medeoprichters van de Sociaal-Democratische Arbeiderspartij. In 1918 geprobeerd om een revolutie te ontketenen. Absoluut anti-monarchist. Hij kwam niet bij Prinsjesdag, bij de troonrede. En toen bleek dat toch Wilhelmina een kind kreeg. Namens de Tweede Kamer werden felicitaties gedaan. En toen ging meneer Troelstra de interruptiemicrofoon zei: niet iedereen is hier blij mee. Maar die werd wel hard ondervraagd door de rechtzinnigen of de horizontalen in de leer. Van of je nou eigenlijk wel wat van Marx wist. En dan zei hij: ik heb Marx bestudeerd als strijder, niet als kamergeleerde. En daar was wat betreft Pieter Jelle Stroelstra het verhaal over Marx mee klaar. Nou, om die schade in te halen vanavond dus. De avond had Karl Marx gelijk. Ik denk niet dat we vanavond eruit komen of het een ja of een nee is. Dat is ook niet echt de bedoeling, want we willen erover hebben. Er zijn een paar dingen misschien in de wereld niet te ontkennen. En dat is namelijk dat de inkomensverschillen tussen rijk en arm steeds groter worden. Dat er steeds meer geld bij minder mensen is. Ons klimaat gaat het volgens iedereen behalve een paar ook eigenlijk niet zo goed mee. Waar ligt dat eigenlijk aan? Allerlei dingen waarvan er dus heel veel oproer en opstand. Allemaal dingen waarvan je kunnen zeggen: is dat niet nog weer een onderdeel van wat Marx had voorspeld? In zijn boeken, in zijn geschriften, in zijn filosofie van de doorgaande klassenstrijd. Zien we dat nou toch niet terug? Daar gaan we het over hebben. We hebben een spreker. Daarna gaan we met elkaar in gesprek.
Daar wil ik nu eerst het woord geven aan Jasper Schaaf. Jasper, kom erbij. Geef me even een applausje. Onze inleider van vanavond. En dit is een inleiding waar we daarna in over gesprek gaan. Dus bewaar je vragen als je een vraag hebt. Gewoon daarna mij vragen en dan kom ik naar je toe. Jasper, en ik kan het vast niet helemaal samenvatten wat helemaal zijn carrière is. Maar is auteur van meerdere boeken over socialisme en Karl Marx. Waaronder deze, Karl Marx, bekend en onbekend. Hier vanavond ook te koop tegen een arbeidervriendelijke prijs, heb ik gehoord. En ook auteur zijn laatste boek Actief Socialisme en Vrijheid. Heeft filosofie gestudeerd en afgestudeerd in dialectiek. Of een onderdeel van de dialectiek. Nou, misschien zeg je daar zelf nog iets over. Ik wil alleen maar dit allemaal zeggen om te onderstrepen dat hij echt de man is die ons een inleiding kan geven over de filosoof Karl Marx. Applaus voor en het woord aan Jasper Schaaf. We moeten wel op mijn papiertje kunnen kijken natuurlijk. Dat gaat goed hoor. Ja, het is heel hard om hier een inleiding te mogen geven over Marx. Ik zal iets over mezelf vertellen, eventjes heel kort. En dan ga ik gewoon vloeiend over op de inleiding over Marx. Ik ben Jasper Schaaf, dus vanaf 1970 heb ik filosofie gestudeerd in Groningen. En dat was nog in de tijd dat je de faculteit rustig vol kon hangen met actiemateriaal en marxistische teksten. Dat ziet er nu heel anders uit als je op de universiteit komt. Het was ook zo dat als je het academiegebouw inliep in Groningen, stond eerst jaarlijks gewoon een actiestand stond er klaar. Maar die moest later, is dat weer verwijderd door het college van bestuur. Maar er was toen ook, in de tijd dat ik studeerde, veel studie naar de grote filosofische thema's. Zoals in die tijd internationaal gediscussieerd werd over Jürgen Habermas versus Karl Popper. Nou, die discussie deed je dan in Groningen ook mee en liet je soms gastdocenten komen. Dus het was heel actief, maar het was ook serieus. Zelf ben ik afgestudeerd en later gepromoveerd op de nu vrij onbekende filosoof Joseph Dietzken. Hij was autodidact, handwerksman, leerlooier. Maar ook de allereerste persoon die afgezien van Friedrich Engels een serieuze recensie heeft geschreven over Marx' hoofdwerk Het Kapitaal. Dus moet je nagaan, in die tijd gaf niemand daar reactie op. Mijn arbeider die deed dat wel. Nou, die man heeft ook een hele theorie ontwikkeld en daar ben ik op afgestudeerd ooit. Marx' werk had ik daarbij nodig, want Dietzken zag zichzelf echt als een leerling en een volgeling van Marx. Verder schreef ik enkele boeken over Marx. Zijn teksten zijn rijk van inhoud, maar wat voor sommigen teleurstellend kan zijn, is dat je bij Marx minder kant-en-klare oplossingen en antwoorden vindt dan wel eens wordt gehoopt. Men heeft later, in de latere theorie er heel veel bij bedacht, maar Marx is ook altijd er toch voorzichtig in geweest. Wanneer mij, zoals nu bij deze lezing, de vraag wordt gesteld of Marx gelijk had, moet ik eerst een paar opmerkingen maken over wat dat dan wel niet is. Wanneer heeft een filosoof gelijk? Bij de zogeheten grote klassieke filosofen zal zo'n vraag niet vaak voorop staan. Had Plato gelijk? Aristoteles, Spinoza, Kant of Hegel? Het zijn alle denkers die ik graag lees en waarover ik heb geschreven. Het waren vooral mensen die in hun tijd vanuit een heel brede oriëntatie kritisch bepaalde ideeën logisch uitwerkten. En daarmee kwamen ze op waardevolle gezichtspunten die ook later nog van betekenis bleken te zijn. Bijna al deze grote denkers hebben hun werk, zoals ze dat vooraf bedoelden, niet afgemaakt. Hun plan bleek omvangrijker of complexer dan was gehoopt. Dat geldt voor Spinoza of Kant, maar dat geldt zeker ook voor Marx. Zulke filosofen hebben veel overwegingen, maar zoals ik net ook al zei, zelden kant-en-klare oplossingen voor complexe problemen. En dat geldt dus ook voor Marx. Zelf lees ik bijvoorbeeld graag in Aristoteles' Politica. Dat is het boek van Aristoteles over zijn filosofie over de staat en de staatsmacht. Bijna 2500 jaar oud, maar ook nog inspirerend door zijn brede visie. Aristoteles bijvoorbeeld betrekt al het klimaat in zijn staatsvisie. Dat is heel actueel dus.
gezien ons huidige geworstel met de klimaatdiscussie. Men had al wat eerder naar Aristoteles mogen luisteren. De vraag of Marx gelijk had, zou voor mij vooral betekenen of Marx gezichtspunten aandraagt die voor vandaag de dag nog nuttig, belangrijk of zelfs noodzakelijk zouden kunnen zijn. Anders gezegd, denkt hij kritisch en breed genoeg en kan hij nog inspireren? Ik zal iets zeggen over Marx als filosoof en van daaruit over de politiek. Het thema Marx als econoom houd ik kort. Misschien komt het in de discussie ook verder nog wel, maar daar ben ik redelijk kort over. Marx samenvatten is trouwens niet zo makkelijk. Momenteel wordt zijn volledige werk uitgegeven, de zogenaamde Mega, Marx Engels Gesamtausgabe. Dat worden volgens de planning 114 dikke delen. Boeken van zo'n 800 bladzijden en dan 114 stuks. Marx en Engels hebben enorm veel geschreven, ook aan elkaar. Alleen de briefwisselingen, er zijn al 50 delen of zo. Engels, ik noemde Engels. Wie was dat dan? Ruim 200 jaar geleden werd Marx geboren in Trier, 5 mei 1818. Op vrij jonge leeftijd sluiten Karl Marx en Friedrich Engels vriendschap in Parijs. Vanaf dat moment zijn ze elkaars soulmate, dik bevriend en met dezelfde interesses op het gebied van politiek en wetenschap. Marx heeft veel aan Engels te danken. Hij liet Engels zijn teksten vaak vooraf lezen, of eigenlijk altijd. En sommige boeken van Engels de stukken in van Marx, boeken van Marx de stukken in van Engels. En de eerste kritische tekst over politieke economie, een soort korte voorloper van Marx' Kapitaal, werd niet door Marx, maar door Engels geschreven. Hun eerste historisch-politieke analyse van een concreet land, in dit geval Engeland, werd ook geschreven door Engels. En het latere communistisch manifest schreven ze samen. Wanneer ik steeds Marx zeg, gaat het doorgaans ook om de visie van Engels. Voor ik naar de inhoud overstap, is het goed ons te realiseren wat de historische context was waarbinnen Marx' visie ontstaat. In het Duitsland van de jaren na Kant en Hegel, Kant is overleden in 1804 en Hegel in 1830, of 1831. In die tijd werd heel veel in Duitsland over politieke vrijheid gediscussieerd. Die vrijheid was beperkt. Politieke partijen bestonden nog niet, een echt parlement in Duitsland ook niet. Veel jongeren met name waren uiterst kritisch over het in hun ogen achtergebleven Duitsland. In de politieke visie speelde de religie een grote rol. Sommige jongeren wilden emanciperen, zich bevrijden van het in hun ogen bekrompen geloof. Zeker van de instituties, de kerken. Maar die opvatting was dus letterlijk een vloeken in de kerk. Bij dat soort discussies sloten Marx en zijn vrienden zich aan toen zij student waren. Midden in die discussies over politieke vrijheid en de toekomst van Duitsland en Europa in 1841 publiceerde de filosoof Ludwig Feuerbach een boek dat de nodige commotie veroorzaakte. Het had als titel Het wezen van het christendom. Een dikke pul, dat was in die tijd gebruikelijk, dikke boeken te schrijven. Dit was ook een dikke pul en daarin werd het ontstaan van godsdiensten verklaard. Zo'n nuchtere verklaring dat het gewoon propaganda was voor een atheïstische of materialistische filosofie. Dit boek verdeelde Duitsland, waarin politiek en godsdienst hand in hand gingen, daarmee in voor- en vooral tegenstanders. De machthebbers namen het Feuerbach niet in dank af. Hij kon vanaf dat moment een academische carrière wel vergeten. Zijn filosofie was veel te politiek. En zeker de kern van Feuerbachs opvatting dat de religie een afspiegeling is van het leven van de mens. Niet het geloof vormt de mens, maar de mens de religie. Wanneer de mens lijdt, ongelukkig is, dan zoekt hij verlossing. Die kan hij in het aardse tranendal niet krijgen en zoekt hij dus maar in een hemel. Religie is dan een vorm van vervreemding. De gelovigen in Duitsland waren in shock. Maar de ongelovigen niet. De hemelbestormers, net als Marx en Engels, meestal jonge twintigers, konden hun kritiek met dit boek in de hand legitimeren. En van daaruit verdere stappen zetten op het gebied van politiek en maatschappelijke emancipatie.
In enkele van zijn vroegste artikelen reageert Marx enthousiast op Feuerbachs kritische analyse van godsdienst, theologie en moraal. Bij Feuerbach leest hij een bron voor een radicale maatschappijhervorming. Dit ziet Feuerbach zelf overigens ook zo. Wel wordt de uitwerking bij Marx na enige tijd anders dan die van Feuerbach. In 1843, kort na zijn eerste boek, publiceert Feuerbach een vervolg, een toekomstvisie. Een boek dat heet Principes van de filosofie van de toekomst. Feuerbach wil de zelfreflectie van de mensheid radicaal verder voeren en de maatschappelijke vervreemding opheffen vanuit een nieuw zelfbewustzijn en vanuit een ethiek. Een ethiek van het ik en het jij, van mens en medemens. Ik weet niet of mensen zijn die Maarten Boer kennen, die heeft veel later ook een ethiek geschreven van ich en du, ik en de ander. En daar leek Feuerbachs boek eigenlijk al op. Marx trekt echter een andere conclusie uit Feuerbachs filosofie. De vervreemding kwam toch voort uit verkeerde maatschappelijke verhoudingen, waardoor de mens lijdt en onvrij is. Als dat zo is, moet je eerst die verhoudingen aanpakken. Dan moet je niet meer filosoferen, maar de politiek in. Zo komt Feuerbach vanuit zijn kritiek op een nieuwe ethiek en Marx op een resolute politiek. Daarom richtte Marx en Engels zich vanaf de jaren 1844, 1846, tussen dus eigenlijk nog twintigers waren, al jong waren nog, vooral op het omwentelen van de maatschappij. Niet zozeer het denken veranderen, niet zozeer de godsdienst bestrijden als doel, maar je richten op de bron van het kwaad, de maatschappelijke verhoudingen. Zo komen ze al redenerend terecht op hun streven naar een vrije socialistische of communistische maatschappij, waarmee zij zich aansluiten bij bestaande ideeën daarover, vaak overgewaaid uit Frankrijk na de Franse revolutie. Voor de duidelijkheid, de begrippen socialisme, sociaal-democratisch en communistisch worden in deze tijd door elkaar gebruikt. Deze woorden drukken dan nog niet de tegenstellingen uit, zoals later het geval is in de socialistische richtingenstrijd of na de val van de muur. Die woorden werden die tijd gewoon door elkaar gebruikt. Voor hetzelfde, voor iets wat op socialisme lijkt, zeg maar. Aldus legt Feuerbach de maatschappelijke wortels van verkeerde ideologieën bloot, maar hij pakt die ontstaansgrond in zijn geschriften niet of nauwelijks aan. Marx is daarentegen van mening dat om een betere morele relatie tussen mens en medemens te bewerkstelligen, je vooral de vervreemdende sociaal-economische verhoudingen en machtsverhoudingen moet aanpakken. Het lijden van de mens, de onderdrukkende verhoudingen bestrijden. Hij richt zich vanaf dat moment op de historische en sociaal-economische analyse van de maatschappij. Een politieke analyse als middel tot daadwerkelijke verandering van de maatschappelijke omstandigheden. Die inzet voor daadwerkelijke verandering kan bovendien leiden tot een niet vervreemd denken. Daarom is deze stap van theorie naar praktijk niet alleen een praktische stap. Primair is dan de maatschappelijke verhoudingen aan te pakken vanwege deze slechte omstandigheden, van armoede en uitbuiting, maar ook om een meer ideale en vrije gesprekssituatie mogelijk te maken, waarin je alles kunt zeggen. Vanuit dat idee komt Marx op zijn beroemde stelling over Feuerbach, die een aantal van jullie wel eens gehoord zullen hebben. De filosofen hebben de wereld slechts verschillend geïnterpreteerd. Het komt erop aan haar te veranderen. Er is verandering nodig. En in dat proces van verandering ontstaat ook een sterkere progressieve bewustwording. Dat blijft daarna altijd een kernidee voor Marx. Marx vindt Feuerbach uiteindelijk te ethisch en te weinig politiek. Terugkijkend kan men overigens wel de vraag stellen of Marx niet te snel Feuerbachs expliciete ethische inzet naar de achtergrond heeft geschoven in zijn pleidooi de maatschappelijke verhoudingen om te wentelen. Marx' denken en praktische politiek gaan in de jaren 1844, 1848 met zulke snelle 7 mijlslazen dat behalve Engels eigenlijk niemand hem kan bijbenen. Zelfs de reconstructie achteraf, waar men nog kort geleden nog mee bezig was, achteraf van het precieze ontstaan van Marx' visie is lastig. En nog steeds zijn daar mensen mee bezig.
En Marx had ook heel vaak gewoon ruzie met andere arbeidersleiders, omdat hij alweer 3 stappen verder dacht en vond dat de rest niet mee kon komen. In die zin was het absoluut geen makkelijke man. Voor we Marx' vroege filosofische switch van theorie naar praktijk loslaten, is het goed iets te zeggen over de uitspraak van Marx dat godsdienst opium van het volk zou zijn. Daar is heel wat schande over gesproken. Vanuit dat citaat werd Marx vaak als een botte simplist neergezet en dat gebeurt soms nog steeds. Deze uitspraak en de verdere context ervan laat echter juist Feuerbachs invloed zien en tegelijk al het ontstaan van Marx' eigen gedachtegang. Bij Feuerbach kun je een vergelijkbare uitspraak lezen. Feuerbach schreef: de religie is de droom van de menselijke geest. En wat schreef Marx daarna in deze opiumtekst, de tekst die voor velen zo berucht is? In een artikel in 1844 schreef Marx: de mens maakt de religie niet de mens. Dat is dus gewoon ontleend aan Feuerbach. Marx vervolgt dan: de religieuze ellende is tegelijk zowel de uitdrukking van de werkelijke ellende als het protest tegen de werkelijke ellende. De religie is de verzuchting van het gekwelde schepsel, het gemoed van een harteloze wereld. Zij is het opium van het volk. En daarover meent hij: de eis om de illusies over zijn toestand op te geven is een eis het toestand op te geven die illusies nodig heeft. De kritiek op de religie, schrijft Marx nog steeds, is dus in de kiem de kritiek op het tranendal. Dus die opiumtekst gebruikt hij ook om te zeggen: religie is niet alleen maar iets negatiefs. Nee, het is ook een menselijke uitdrukking om kritiek te leveren op een samenleving die nog niet klopt. Marx zegt daarmee niets anders dan dat de religiekritiek in feite kritiek op de bestaande maatschappij behoort te zijn. Religie is volgens dit citaat zowel een droom, een vlucht, maar tegelijk het begin van een reële kritiek, een verwerking van het lijden, een begin van een inzet tot verandering. Het tranendal zelf moet worden aangepakt. De oplossing is de vervreemdende toestand op te heffen. Simpel gezegd, Marx eist een betere maatschappij. Niet de bedwelming door het opium staat centraal, maar het protest tegen de harteloze wereld. De harteloze wereld is aan vervanging toe. Toen ik in de trein hier naartoe zat, moest ik denken aan Teun de Vries, een bekende Friese schrijver. Die heeft een geweldig mooi boek geschreven, onder andere over Hannie Schaft en de februaristaking en dergelijke. En die heeft ook een boek geschreven, dat heet Ketters. Dat is een geweldig interessant boek. Ook een dikke pil overigens. Daar heeft Teun de Vries ooit de eredoctoraat voor gekregen aan de Universiteit van Groningen. In het boek laat Teun de Vries heel goed zien dat ketterse bewegingen, ook bijvoorbeeld in de middeleeuwen, ook voor Luther en Calvijn, dat ketterse bewegingen vaak samengesteld waren door mensen die het slecht hadden, die arm hadden. Bijvoorbeeld als een landadel weer de boeren van het land verdreef, sloten de boeren zich vaak aan en dissidente groepen binnen kerken. En Teun de Vries laat in het boek beschrijft heel veel van die ketterse bewegingen en laat veel meer dan, zoals ik het op school heb gehad, althans, zien dat ketterse bewegingen in het verleden dus religieus getint waren, maar zochten ook een betere hiernamaals, maar ook vaak kritisch georiënteerd waren, zich afzetten tegen een kerk die alleen maar vertelde wat ze moesten doen. Goed, dat bedacht ik even tussendoor. Dus dat sluit eigenlijk dus aan bij Marx' idee van het opium van het volk, dat religie ook een kritisch element in zich bevat. Je kunt hier trouwens ook over heel wat actuele discussies over de huidige maatschappij bij bedenken. Is nieuw religieus fanatisme of overmatig drugsgebruik wegvluchten voor een foute droom? Geldt het ook voor populisme? Zijn het vormen van verkapte maatschappijkritiek die men niet op een krachtige manier handen en voeten kan geven? Zijn het dus vormen van vervreemding? Kan die impliciete maatschappijkritiek realistischer worden, actief omgebogen worden? Terug naar Marx zelf. Al met al beredeneert Marx op jonge leeftijd een stellige forse sprong van filosofie en religiekritiek naar politiek, de economie, sociologie en de geschiedenis. Om de maatschappij te veranderen is er kennis, analyse nodig. Bijvoorbeeld over hoeveel macht de arbeidersklasse heeft om veranderingen af te dwingen.
Het kapitaal, dat is kapitaal, ik zeg vaak in het Nederlands, het kapitaal moet later die analyse geven. Marx' basisideeën, die hij ontwikkelt dus ook aan de hand van Feuerbach en anderen, krijgen verder vorm in een politieke analyse en een kritiek op de kapitalistische economie. Marx schrijft na zijn vroege filosofische jaren niet zoveel meer over Feuerbachs filosofie. Maar diens kritische ideeën over vervreemding blijven in Marx' hele werk een rol spelen, ook in het kapitaal. Engels daarentegen komt aan het eind van zijn leven nog uitgebreid op Feuerbach terug. Dat is Marx al overleden, maar daar schrijft Engels nog een boek over Feuerbach, een boekje, niet al te dik boek. Daar schrijft hij dat zij meer aan Feuerbach te danken hadden dan uit hun boeken blijkt. Feuerbach zelf, zijn hele leven opgezadeld met een beroepsverbod. Feuerbach had nooit weer een baan gekregen door zijn boek. Vanwege zijn kritische boeken. Werd later nog lid van de Socialistische Partij in Duitsland. Hij stond wat dat betreft dichter bij Marx dan wel eens onderkend wordt. Feuerbach was overigens niet zo heel sneu, want hij had wel een adellijke dame met een kasteel waar hij kon wonen. Dus dat is toch wel verder wel redelijk goed met hem gegaan. Dus er zijn natuurlijk ook de nodige anekdotes bij al dit serieuze spul. Marx' belangrijkste ontdekkingen. Hoe ontwikkelde Marx nu zijn inzichten verder? Wat is Marx' betekenis? Wat blijft daarvan over? Het zou wat flauw zijn om dan naar Marx' vele boeken en artikelen te verwijzen. Kan het niet kort en krachtig in een paar woorden worden gezegd? Sommigen denken misschien aan de term revolutie. Marx wil inderdaad een omwenteling van maatschappelijke machtsverhoudingen, zeker binnen het economische veld. De tegenstelling tussen arm en rijk opheffen, de economische macht van de enkeling ter discussie stellen. Revolutie dus, maar dat zeggen er wel meer. Marx weet heel goed dat revoluties niet vanzelf komen en dat je ze niet precies kan voorspellen. Ten tijde van het Communistisch Manifest in 1848 was het een revolutionaire tijd. Maar die revoluties bloedden dood en werden vooral met geweld neergeslagen. In Parijs, Wenen, Berlijn zijn echt duizenden mensen zijn daarbij omgekomen. En dat vergeet me wel eens, zoals dat als we praten over macht in deze tijd, dat ook de Franse revolutie dus met enorm veel geweld gepaard gegaan, in ieder geval de uitvoering daarvan. 1848, tijd voor het Communistisch Manifest, bloedden die revolutie dood en werden met geweld neergeslagen. Marx is sindsdien terughoudender over de concrete revolutionaire mogelijkheden. Het Communistisch Manifest klinkt nog haast alsof het bijna morgen zal gebeuren. Later is Marx ook al teleurgesteld. Is hij ook mee geïsoleerd. Heeft lang niet altijd aan het hoofd van arbeidersorganisaties gestaan, ook hele periodes niet. En in de periode in 1870, met de Frans-Duitse oorlog en daarna de Commune van Parijs, komt Marx weer naar voren in de belangstelling te staan. Soms geeft hij is terughoudender over de revolutionaire mogelijkheden na 1848, 1849. Soms geeft hij wel een soort schets over het revolutionaire perspectief. Aan het eind van het eerste deel van het Kapitaal beschrijft Marx in 1 hoofdstuk, of eigenlijk 1 paragraaf, heel schetsmatig de geschiedenis van het ontstaan van het kapitalistische groeimodel en de uitbuiting van de arbeidersklasse. Het kapitaalmonopolie zal echter op den duur een rem vormen op de verdere ontwikkeling van de productiemiddelen en de vermaatschappelijking van de arbeid, meent Marx. En dan, zegt hij, de georganiseerde en zelfbewuste arbeidersklasse kan dan het hele kapitalistische loonsysteem verbrijzelen. Marx schrijft dan provocerend, de onteigenaars zullen worden onteigend. Dit verhaal wijst op een tendens en bevat de opgave voor de arbeidersklasse zich te organiseren. Het is geen profetie, geen zekerheid voor de toekomst. Dat zou ook niet bij Marx' wetenschappelijk werkwijze passen. Het is echter wel een heel opmerkelijk politiek verhaal in het verder zo gedetailleerde betoog van het kapitaal. Als je kapitaal leest, dan moet je eerst 500 behoorlijk droge bladzijden heen en dan komt er opeens een stuk waar zo'n schets staat en dat houdt dan ook in één keer weer op. Het was niet bedoeld als het einde, ook niet bedoeld als het einde van het hele werk. Het kapitaal is nooit klaargekomen. Eerder lijkt dit hoofdstuk bedoeld om een politieke opgave in te bouwen
in het verder doorgaand zakelijke betoog. Die opgave is uiteindelijk wat Marx noemt de opheffing van het loonsysteem. Dat doel is niet zozeer de opheffing van de staat, wat mensen vaak denken, het andere staat, maar in eerste plaats van een kapitalistische economie. Die staat is voor Marx in zekere zin een bijkomstigheid, daar zegt er eigenlijk ook heel weinig over. Maar die opheffing van de kapitalistische economie, daar draait het om, want daar is ook de verkeerde staat op gebaseerd. Die kapitalistische economie moet worden opgeheven, die drijft op egoïsme en zucht naar winst en naar nog meer winst. Wat zijn nu opvallende ontdekkingen van Marx? Hierbij kan de mening van Engels een handje helpen. Bij Marx' begrafenis in 1883 heeft hij het werk van Marx gekarakteriseerd. Volgens hem is Marx degene die als geen ander inzicht gaf in de macht die nodig is om grote sociale veranderingen door te voeren. Een grote ontdekking, dat hoort nog steeds bij het eerste punt, dus een grote ontdekking van Marx volgens Engels was de analyse en de visie op de geschiedenis. Marx ontdekte de beslissende rol van de klassenstrijd in de maatschappelijke ontwikkeling in verschillende historische fasen. Daar had nog nooit iemand op die manier over geschreven. Tegenwoordig is dat klinkt dat misschien heel gewoontjes of zo, maar dat, behalve Hegel, eigenlijk eerlijk gezegd, maar Hegel, laat ik me even buiten beschouwen, dan wordt het allemaal veel te lang, maar Marx is de eerste die dat op die manier schrijft. En Engels haalt dus bij de begrafenis van Marx dat punt naar voren. De klassenstrijd ziet Marx als een motor van de geschiedenis. Doordat er strijdsituaties ontstaan veranderingen en uiteindelijk op de lange duur ook verbeteringen. Onderlinge liggende groepen en klassen vormen op den duur vaak de beslissende macht die bij grote sociale veranderingsprocessen een rol spelen. Mede daaruit ontstond het optimisme over de rol die de arbeidersklasse in de toekomst kan spelen. Daar was Marx in 1848 behoorlijk optimistisch over. De tweede ontdekking die Engels noemt van Marx is de meerwaardetheorie, uitgewerkt in het Kapitaal. Marx legt daarin de structurele werking van de kapitalistische economie uit. Centraal daarin staan de arbeiders die hun arbeidskracht wel moeten verkopen aan de kapitalist om in hun onderhoud te voorzien. Van de gemaakte winst eigent de kapitalist zich een groot deel toe, hij buit de arbeider uit. Helemaal afgemaakt wordt deze sociaal-economische analyse nooit. Maar met zijn ontdekkingen heeft Marx een idee geformuleerd waarop economen en politici nog steeds voortborduren, accepterend of juist heel kritisch. Dat is heel merkwaardig uit. Die discussie hoor je in Nederland betrekkelijk weinig over, terwijl in Engeland, Verenigde Staten en Duitsland ontzettend veel toch ook weer over de meerwaardetheorie en zo gediscussieerd wordt. Behalve deze twee ontdekkingen tekent Engels nog een derde punt aan, dat hij van groot gewicht acht bij de beoordeling van Marx' werk. Engels meent, ik citeer, Marx was werkelijk een revolutionair, zoals hij zichzelf bestempelde. De strijd voor de bevrijding van de klasse van de loonarbeiders van de boeien van het moderne kapitalistische productiesysteem was zijn ware roeping. En nooit was een actievere strijder dan hij. Waarna Engels wijst op het vele werk door Marx in de internationale en daarbuiten om de arbeiders van de hele wereld te verenigen. Marx werd gevraagd voor de internationale, die bestond al. Marx heeft niet de internationale opgericht, maar die bestond al. Marx werd erbij gevraagd en binnen korte tijd was hij daar in feite de voorzitter, de leider van. Marx zette zich dus praktisch in voor noodzakelijke verandering, de sociale verbetering van de wereld. Daarom steeds weer proletariërs alle landen verenigen. Tegenwoordig moeten we dat dan misschien veranderen in sociaal denkende mensen van alle landen verenigen. In de werken van Marx zul je, zoals ik al eerder eigenlijk al zei, geen kant-en-klaar idee aantreffen hoe een revolutie zich zal voltrekken of hoe een socialistische maatschappij of het communisme er precies uit zouden moeten zien. Ik ben geen profeet, zei hij soms. Ook een uitgewerkte staatstheorie schreef hij nooit. Het gaat hem om de maatschappelijke ontwikkeling beter te begrijpen, om daarmee de macht te vergroten van de onderdrukten en met name de opkomende arbeidersklasse die vaak moest werken en wonen in erbarmelijke omstandigheden. Dat boek van Engels, wat ik straks ook noemde over Engeland,
wat hij schreef toen hij nog maar een jaar of 20 was of 25. Dat is nog steeds heel leesbaar als je wil weten hoe de arbeidersklasse leefde in Engeland in 1844. Dat is een zeer leesbaar boek is dat. Makkelijker dan dit, mijn verhaal. Dus lees Engels zou ik zeggen. Marx wil daarbij strikt wetenschappelijk te werk gaan. Hij interesseert zich enorm voor de nieuwste wetenschappelijke ontdekkingen op allerlei terreinen. Zoals de wiskunde en de natuurwetenschap. Marx schrijft, dat komt dus allemaal in die mega en die nieuwe uitgave te staan. Maar allemaal aantekeningboekjes met allemaal wiskundeproblemen en nou, ik weet niet wat allemaal wel niet. En, of psychologie. En, hij maakt overal aantekeningen over. Wanneer de tweede druk van het Kapitaal verschijnt, stuurt hij de ontdekker van de evolutie, Charles Darwin, een exemplaar toe. Marx heeft grote waardering voor Darwins evolutieleer. Daar heeft hij ook in Engels in zijn briefwisseling heeft hij het daar herhaaldelijk over. Darwin reageert in een bedankbrief Marx op 1 oktober 1873. Darwin schrijft dan aan Marx, Darwin schrijft aan Marx, ofschoon onze onderzoeksgebieden zo verschillend zijn, denk ik dat we beiden hartstochtelijk naar de uitbreiding van de wetenschap verlangen en dat dit per slot van rekening zonder twijfel het geluk van de mensheid zal dienen. Een schot in de roos, want voor Marx hangen het geluk van de mensheid en de wetenschap nauw samen. Daarom wil hij zo dringend de politiek van de arbeidersklasse met wetenschappelijke argumenten versterken, waardoor hij in feite een van de grondleggers van de moderne sociologie wordt. In Marx' vroege werk lees je een enorme morele gedrevenheid. Hij verzet zich tegen het egoïsme dat de drijfveer is van het kapitalisme en tegen de maatschappelijke vervreemding. Ja, die vervreemding. Als Marx nu zou leven, zou hij kunnen wijzen op de vervreemding door de sociale media. Het zijn door mensen bedachte uitvindingen die echter de mens zelf lijken te overheersen. Wel bedacht en in dank aanvaard, maar niemand kan er vrijwel mee stoppen. Voor je het weet worden mensen op sleeptouw genomen door hun eigen scheppingen die ze niet meer los kunnen laten. Zelf bedacht, maar niet de baas erover. Of zie de arbeid, vaak keihard werken, maar waarom nog maar weer? Wie bewaart nog de balans? Marx spreekt ook over vrijheid. Hij analyseert de veranderende politieke verhoudingen met daarin de grote rol van de kapitalistische economie en de nieuwe vormen van techniek. En die techniek die schept ongekende productiemogelijkheden. Hij legt daarmee de nadruk op de objectieve, materiële kant van het veranderingsproces, waar de vrijheidsmogelijkheden mee samen blijken te hangen. Dus een grote kansen voor de productie vanwege de mechanisering, nieuwe machines enzovoort. Maar wel met een grote adder onder het gras, dat deze potentiële groei voor vrijheid vooralsnog een groeiende tegenstelling inhoudt, namelijk tussen kapitaal en arbeid, tussen uitbuiter en uitgebuit worden. De productieve mogelijkheden groeien met de dag, maar de ongelijkheid tussen arm en rijk ook. Is dit verouderd? Dat kun je niet volhouden bij de nog bestaande grote tegenstelling tussen arm en rijk. Denk aan de verdere gevolgen van ongelijkheid, zoals de oorlogen die altijd gevoerd worden. Marx kiest hiervoor een politieke richting die hij in zijn theorie onderbouwt. Mensen die onder armoede en ongelijkheid lijden, moeten zich verenigen, samen met ieder die solidair is. Maak de rijkdom van alle mensen. Dat noemt men dan waarschijnlijk socialistisch, communistisch, anarchistisch en nog wat anders. Het is dan humaan en solidair, waarbij verschillende maatschappijmodellen en uiteenlopende persoonlijke keuzes mogelijk zijn. Zo'n openheid laat Marx in zijn werk zeker toe. Tijdens de Commune van Parijs, 1871, stelt hij duidelijk dat het volk zijn eigen vormen van macht kan en moet kiezen. Je moet die niet vanuit een theorie of iets dergelijks, niet van bovenaf willen voorschrijven. Marx gaat ervan uit dat bij maatschappijverandering een in hoge mate rationele sociale sturing mogelijk is. Daarbij kunnen de arbeidersorganisaties en actiegroepen verschillende vormen aannemen.
Niet alles hoeft op dezelfde manier. Friedrich Engels zei een keer: het is onzin de beweging in alle landen op dezelfde manier vorm te willen geven. Marx' politieke visie berust bij tal van kwesties op 2 invalshoeken. De eerste vormt de grondige analyse van het kapitaal met zijn vormende kracht en systeemzwakten. De tweede zijn de politieke krachtsverhoudingen, de tegenspraak tussen arbeid en kapitaal, vertaald in tal van concrete politieke gevechten, de sociale strijd overal ter wereld. En dan rest nog een principiële vraag. Kan het kapitalistisch stelsel, behalve aangepast, ooit opgeheven worden als leidend productiestelsel? Mijn stelselvraag ook is omgekeerd. Is het voorstelbaar dat een maatschappelijk stelsel onophefbaar is, ook als het steeds meer doorgaat zowel de natuur als grote groepen mensen aan zich te onderwerpen? Kan een systeem de eeuwigheid in pacht hebben? Dan lijkt het weer op een religie, zoals Feuerbach en Marx die bekritiseerden. Dan zou dat dan duiden op een sterke vervreemding van de mens die het stelsel zelf schept, maar dat helemaal niet beheerst. Is het bestaan van een kapitalistische maatschappij zo gewoon geworden dat het bestaan ervan helemaal vanzelfsprekend is, inclusief de armoede en vervuiling, de oorlogen en andere grote hardnekkige maatschappelijke tegenstellingen? Marx meent hier tegenover: ga het vanzelfsprekende opheffen. Maak het eerst niet zo vanzelfsprekend meer. Organisaties zoals partijen, vakbonden, actiecomité's en kritische personen, die niet georganiseerd zijn, maar dat misschien ook niet willen, kunnen structureel hechter en veelzijdige samenwerking dan nu regel is, centraal en lokaal. Samenwerken, daar spreek je over praktijk en theorie. Er zijn een sterke democratische macht en solidariteit nodig van organisaties en mensen op veel terreinen. Misschien zou je moeten streven naar een soort gelaagd model van samenwerken, waarin linkse partijen en bewegingen afspreken langdurig te gaan samenwerken, maar wel hun zelfstandigheid en identiteit behouden. Werken aan een sociale democratische machtsvorming. Samen acties en discussie voeren, scholingen volgen, samenwerking bij verkiezingen. Maar vooral wat nodig is, ook het eigen gezicht bewaren en ontwikkelen. Dat is er niet voor niets. Het vertolkt vaak sterke tradities, ideeën en belangen. Bovendien niet te snel denken dat je niet verder kunt als je het niet met alles eens bent. Dat laatste gebeurde veel te vaak in de geschiedenis van de arbeidersbeweging. Dat bleef men staan op het eigen gelijk en men wilde pas samenwerking als de ander zou toegeven. Dat leidde keer op keer tot een heilloze verdeeldheid, ook onder volgelingen van Marx. Dat kan veel slimmer. Maak van werk van Marx inzicht dat sociale machtsvorming essentieel is. Proletariërs alle landen, verenig je. Als afronding een aantal punten over Marx die blijven, denk ik, of daar kun je het tenminste over hebben. Als afsluiting verworvenheden van de denker Marx op een rij. Veel ervan is niet zo uniek, maar al deze punten in samenhang gezien zijn het wel. Als eerste uitgaan van een onbevangen historische analyse van machtsverhoudingen. Veel boeken van Marx en dergelijke analyses en politieke geschriften zijn vertaald in het Nederlands en bijvoorbeeld antiquarisch heel goed verkrijgbaar. Hoe ontstaan grote veranderingen in de geschiedenis? En wat is de rol van de klassenstrijd hierin? Dus het eerste punt wat Engels ook noemde als ontdekking van Marx. Ten tweede, materiële, sociaal-economische situaties bepalen in hoge mate het denken en zelfbewustzijn van de mens, inclusief de neerslag ervan in onderwijs en cultuur. Ten derde, het kapitalistische stelsel creëert veel vormen van uitbuiting en onderdrukking. Om de kansen op veranderingen moet je het stelsel bestuderen, zijn kracht en zwakte onderzoeken. Dus ten vierde, de drijvende sociaal-ethische drijfveer van Marx vanaf zijn vroege werk is de kritiek op de vervreemding en de onmacht van mensen. Wat dat betreft bouwt Marx voort op Kant en Hegel en blijft er altijd een lijntje bestaan met de ideeën van Feuerbach. Die ethische drijfveer komt ook tot uiting wanneer Marx en Engels nadrukkelijk bevrijdingsbewegingen ondersteunen.
Marx zegt eens, geen land kan vrij zijn dat een ander land onderdrukt. Niet alleen de onderdrukte is onvrij, maar ook de onderdrukker. Eenheid van actie en reflectie, praktijk en theorie. Door het praktisch handelen ontdek je ook meer theoretische mogelijkheden. Macht, handelen en kennis vormen een wisselwerking. Voor machtsvorming om te veranderen is gezamenlijkheid nodig. Proletariërs aller landen verenig je betekent meer dan een aardige actieleuze. Het gaat om politiek die de wereld wil veranderen. Dat het kapitalistische stelsel zwakte kent, betekent nog niet dat het vanzelf instort, zoals men soms dacht. Maar dat eendracht meer macht maakt, is wel zeker. Marx biedt geen, het zevende punt, Marx, voor wie nog de punten heeft gevolgd, Marx biedt geen afgeronde staatsfilosofie. Veel houdt hij vast aan wat hij noemt de afschaffing van het loonsysteem. Dat is niks anders dan de kapitalistische productiewijze. Niet de markt moet centraal staan, maar de werkelijke behoeften van de mens. Marx is politicus, maar zijn filosofische inzichten werken door in zijn hele werk. Hij blijft het doel van de opheffing van vervreemding noemen, ook in het kapitaal. Daarvoor zoekt hij een sterke basis, de opheffing van de tegenstellingen tussen arm en rijk. Deze opheffing moet vorm krijgen in een politieke overwinning van de onderdrukten, die daarmee ook een onderdrukker helpen zich te emanciperen. Tot zover deze samenvatting. Nu zullen er mensen zijn die zeggen, is dat nou alles, deze theoretische brokken? Maar in een tijd als de onze, een tijd van verbrokkeling en individualisering, zouden deze brokken wel eens de ingrediënten kunnen vormen waarmee een krachtige sociale politieke visie voor de middellange termijn kan worden geformuleerd. Sterkere samenwerking, sterkere politiek. Marx geeft hiervoor trouwens zelf niet altijd het goede voorbeeld. Je hoeft hem niet heilig te gaan verklaren. In de praktische politiek reageerde hij soms overmatig kritisch op actieve arbeidersleiders die het volgens hem nog niet helemaal begrepen hadden. Dan haakten mensen af en stortten organisaties in elkaar, zoals de Eerste Internationale, die instortte mede door toedoen van Marx. Marx had oneenigheid met Bakunin en aangezien het spannend werd, heeft Marx toen de hele internationale verhuisd naar de Verenigde Staten, waar nauwelijks een arbeidersbeweging aanwezig was. En toen is dat in elkaar gestort. Dat kan dus beter, wat dat betreft. Tegelijk was hij als politiek filosoof wel een voorbeeld. Ontdek de samenhang tussen de verschillende kanten van de maatschappelijke ontwikkeling. Zie de samenhang, grijp in waar de oorzaken van sociale ongelijkheid, onvrijheid en vervreemding bestaan. De huidige tijd stelt belangrijke taken op deze terreinen tegen de onvrijheid. En die vrijheidsvraag speelt net zo sterk bij de grote wereldomvattende taken op het gebied van klimaat, de bedreiging van biodiversiteit en op het terrein van oorlog en vrede. Het is daarom broodnodig dat er denkers zijn die het lef hebben de grotere verbanden te benoemen, inclusief hun morele gedrevenheid en het appel de politieke consequenties ervan te aanvaarden. Zo was Marx zeker niet in alles een goed voorbeeld, maar toch steeds opnieuw wel een voorbeeld. In mijn ogen is hij een groot denker die past in de tradities van de grote politieke denkers als Aristoteles, Machiavelli, Spinoza en Kant. Zij leggen gezichtspunten bloot die niet alleen in hun tijd van belang zijn, maar ook in een veel langere geschiedenis. Dat was het. Ja, Jasper, dankjewel voor deze grondige 7 mijlslaarzen door het werk van Marx. Neem plaats. Wij gaan zo verder met het panel en de discussie. Even wat leven in de brouwerij na al deze kost. Er werd ook druk meegeschreven hier. Ik ben heel benieuwd. Dames en heren, onze muzikale gast is misschien wel de langst dienstdoende singer-songwriter troubadour van Friesland. Applaus en aandacht voor Sido Martens. Laag in de duin, verscholen en ver van het strand.
ondergedoken voor vuur uit de huizen in brand. Roet valt in vlokken, sneeuwt op de hoofden vol haat. Dijn zwarte tranen spoelden kadavers van de straat. Een lach met het bloed op je tanden, strijd met het lef van de spreeuw. Omarm het geweld van de liefde, kus met de moed van de leeuw. Traag in de glijvlucht, gewapend met niets dan een droom. Ondergedoken wolken, dit zwevende zware fantoom. En klemde tentakels de angel die giftig doorboort. In kamers vol stemmen door lakens gebonden gesmoord. Een lach met het bloed op je tanden, strijd met het lef van de spreeuw. Omarm het geweld van de liefde en kus met de moed van de leeuw. Simon Martens, dankjewel. We horen straks nog meer van je. Goed, het is wel even mooie tijd voor de vaart erin, zo gezegd. Mensen zijn naar de bar gegaan om even gaan roken, maar wij gaan verder. We hebben een panel, zou je even heel kort jezelf willen voorstellen wie je bent en waarom denkt dat je hier zit. Dus zeg maar wat je functie is. Beginnen we daar. Ja, ik ben Fenna Veenstra en ik ben politica. Ik ben ook kandidaat voor Europa en ik zal het heel kort zijn. Ook ik wil naar de bron van het kwaad, de slapende politici wakker maken. En de kapitalisten die te veel macht hebben, wil ik bestrijden. En Kijk, daarom ben ik politica. Dat is Fenna Veenstra, aangenaam. Daarnaast, dat mag trouwens, als u ze aardig vindt, of vond het aardig dat ze wat zei, dan mag wel even klappen hoor. Zullen we het voor Fenna nog even doen? Ja, heel goed. Daarnaast. Ik ben Eduard van Scheltinga en ik ben filosoof en werk bij het wetenschappelijk bureau van de SP. En ja, daar putten wij natuurlijk enorm veel uit Marx. Daar, met de microfoon graag. Ja. Hoi, ik ben Line Hut. Ik ben een van de jonge denkers des Vaderlands en ik ben communist. Kijk eens aan, de jonge denker des Vaderlands uit Leeuwarden. En hier hebben we natuurlijk Jasper, die hebben we al gezien. Toch? Ja, die hebben we zeker gezien. Het lijkt me leuk om de dingen met het panel te bespreken, maar ook zeker met jullie. Dus laat je vooral horen. We hebben al eerder gezegd van steek nou je hand op. Dan gaan we luisteren wat jullie ervan vinden. De eerste stelling is gelijk maar even, we kunnen zonder het kapitalisme. Nou, mevrouw Veenstra, u functioneert al heel lang binnen de rechtsorde van een kapitalistisch systeem. In uw politieke carrière statenlid geweest van de provincie. Dus u heeft enorm bijgedragen in het standhouden van deze staat en staatsvorm. Heeft ook binnen kunnen kijken. Kunnen wij zonder het kapitalisme? Eerste reactie. Ja of nee? Ja. Leg eens uit, hoe kan dat? Nou, ik ben ook, ben ik vergeten te vertellen, lid van de Socialistische Partij.
En wat ik gedaan heb al die jaren als politicus is juist dat kapitalisme bestrijden. Dus fundamentele kritiek, hoe kan het anders? En dat is het socialisme. En de aandragen van alternatieven. En dat is het socialisme. Juist, dus we kunnen geheel zonder. Daar is al gelijk een eerste reactie. Vraag ik je even om je naam te noemen en even je reactie te geven. Ja, ik hou zelf de microfoon beet. Ja, wie hebben we hier? Frits. Mijn vraag is, wat verstaat u onder het systeem wat niet meer kapitalisme is? Bent u voorstander van het afschaffen van het privé-eigendom? Dat is een goede vraag. Privé-eigendom, is dat een onderdeel van het kapitalisme? En kunnen we er ook zonder, volgens u? Ja, wat ik beschouw als het kapitalisme is dat er geld wordt onttrokken. Dat is meteen een technische discussie. Maar dat er eigenlijk geld wordt onttrokken aan, dan heb ik het ook over het financieel kapitalisme. Geld wordt onttrokken aan de reële economie. En dat komt te goede aan weinigen. En wat er dus overblijft is voor veel minder mensen minder. Dus de armen worden armer en de rijken worden rijker. Ja, maar het gaat gewoon om, moeten wij straks onze stereo's, televisies inleveren omdat privébezit niet meer kan? Nou ja, ik denk dat er welzijn voor iedereen voorop staat. En dat kan ook als je met z'n allen meerwaarde creëert en dan ook daar zeggenschap over hebt. Hoe ga je dat dan verdelen? Ja, maar dan weet ik nog niet of ik mijn televisie mag houden. Oh, ja. Nou ja, ik denk dat het welzijn voorop staat. En de vraag is natuurlijk, is die televisie goed voor je welzijn? Maar de vraag was even, het ging natuurlijk over het privébezit. Hè? Van, moeten we dan ook al het privébezit, zouden we dat dan ook moeten opgeven? Ik versimpel het even, maar dat is wel mijn eigen... Ik kom er zo bij. Ik persoonlijk denk ik dat het best wel goed is als je in die zin privébezit hebt. Je moet voldoende dingen kunnen hebben om goed te kunnen leven. Het is van belangrijk. Ik vind het van belang dat je een inkomen hebt waar je goed van kan leven. Een leefbaar inkomen. En dat voor iedereen. Ja. Maar hoe je dat bezit... Het kan best zijn dat je met elkaar ook wel bezit gaat delen... als je veel meer zeggenschap hebt over hoe je wilt samenleven. Het hoeft niet per se dat ieder voor zich bezit moet hebben. Ga ik even heel kort voor een reactie. Dan wil ik daar ook even naar een reactie van iemand anders. Ja. Oké, het gaat me dus niet per se om het afschaffen van je eigen tv en zo. Maar er is nu heel veel bezit is in handen. Niet van normale mensen zoals Wij allemaal. wij allemaal, dus, of bijna allemaal. Maar van die kleine groep die ontzettend veel heeft. En dat is precies een beetje waar, tenminste wat mij betreft, waar het probleem is. En die hebben zoveel bezit. Hoe ga je ze hun dat bezit ontnemen? Oh ja, er zijn wel wat mogelijkheden voor. Wie heeft daar een idee over? Ja, we gaan hier naartoe. Stel jezelf even voor, als je bij een clubje hoort, laat het ook even weten. Wie hebben we hier? Ik ben Siebert van de Communistische Jongerenbeweging. Ik kijk wel even de zaal in, dat is makkelijker. Om hier antwoord op te geven, kunnen we zonder kapitalisme? Ja, zeker. Het punt wat jij aandraagt lijkt me heel terecht. Moeten we ons televisie dan inleveren? Worden alle schoenen dan van de staat? Nou, volgens mij niet. Want er is een heel groot verschil tussen privaat en persoonlijk eigendom. Persoonlijk eigendom, je schoenen, je kleren, allemaal van dat soort dingen, is gewoon van jou. Dat kun je kopen. Privaat eigendom, dat is wat anders. Hè? Dan hebben we het over productiemiddelen, hebben we het over schepen, fabrieken. Alles wat je nodig hebt om de economie draaiende te houden. En je ziet dat dat in handen is van een hele kleine groep. Daar hebben wij geen zeggenschap over. Daar hebben wij niks over te zeggen. Dat is ondemocratisch. Wat wij willen als communisten, dat is die dingen onteigenen... en onder een nieuwe staatsmacht brengen die van de arbeiders is. En gaat dat vriendelijk of is het dan gewoon bam, hoeveel we komen het halen? We hebben het over Marx. En Marx die zegt zelf dat het alleen maar door gewapende revolutie kan. Kijk, als het zonder bloedvergieten kan, dan ben ik daar natuurlijk voor. Maar dan aan de andere kant is er nog nooit een staatsmacht geweest die vrijwillig hun macht opgegeven heeft. Ben je nu wel ongewapend? Wat zei je? Ben je nu vanavond wel ongewapend? Gewapend met woorden. Gewapend met woorden, heel fijn. Ja. Hier wil iemand daarop reageren. Ja, even kijken of dat te zien is. Ik kom even hier tussendoor, want dan draaien we ons even om. Ga maar even staan anders, als dat lukt. Zo, ja. Wat is jouw naam en wat is jouw reactie? Nou, ik ben Koert Dekker en er werd net gezegd dat het niet zonder geweld
bereikt kan worden. Maar er staat heel duidelijk in het Communist Manifesto dat de communisten de laatste zullen zijn die geweld zouden gebruiken. Dus alleen als het niet anders kan. En hoe denk je daar zelf over? Ik denk dat er weinig voorbeelden zijn in de geschiedenis waar vredige protest, om het maar even zo te zeggen, goede resultaten heeft bereikt. Maar er is wel een heel groot voorbeeld, bijvoorbeeld in India, waar Gandhi zonder geweld bijna met zijn vredige protesten en marches en wat hij allemaal niet gedaan heeft, de Engelse oppressie daar al niet helemaal verwijderd. Oké, dus je wilt zeggen, dat is een voorbeeld waar het wel goed ging. Maar je zegt, vaak is het eigenlijk anders helemaal niet mogelijk. Oké, we zijn al gelijk bij de implementatie gekomen. Ja, Fenna, desnoods dan maar met geweld. Zit jij ook in dezelfde school? En dan kom ik bij u. Even een korte reactie. Nou, ik zou zeggen, we hebben hier om de hoek, hier in Friesland, hebben we hele mooie voorbeelden van democratisering van de economie. En dat zijn al die energiecoöperaties, die Meanskips-energie noemen we dat. En daar gaan gezamenlijk het dorp zet een coöperatie op. En de winsten daarvan wordt ook democratisch besloten hoe dat weer terugkomt in de gemeenschap. Dus niet hoe dat verdeeld wordt, maar hoe dat terugkomt ten goede aan de gemeenschap. Ja, dus democratisering van economie, het bestaat al en het bestaat hier. Oké, dat is dan iets minder gewelddadig. Ja, hier een reactie. Wie ben je en wat is jouw reactie? Okay, my name is Diana, and I will say it in English because I want to make myself clear. Look, I'm half Dutch, half Venezuelan. If you really believe that communism or socialism work, well, I invite you, come to Venezuela. You will see how many people get killed, how many companies get taken by the government, and look, you need to be very aware that at least in this country, you have the opinion to say what you think. When you live in a country which is this idea of communism, if you even say that you're against the president, you will be killed. There is less than 24 hours, and you will be killed. And the rights of speech is zero. So I'm quite surprised that you even support this idea. But in any case, I invite you to Venezuela. You're more than welcome because even though I was born there, I don't even dare to go there. But in any case. Okay, and then thank you very much for your reaction. Ik wil even naar Line toe. Line, jij bent jonge denker des vaderlands, ook gewapend met woorden. Kunnen wij zonder kapitalisme, is dat niet al gewoon een station voorbij? Is het niet gewoon duidelijk kapitalisme heeft gewonnen en al het andere is een illusie gebleken in de geschiedenis? Nee. Leg eens uit waarom. Ik denk, ja, er zijn natuurlijk vormen waarin het communisme en het gedachtegoed van Marx misbruikt wordt. En het is verschrikkelijk wat er in zulke regimes gebeurt. En daar sta ik niet achter. Alleen om dan helemaal het communisme af te zweren, dat vind ik ook niet helemaal oké. Nee. Oké, maar denk je dat we... Oké, ik ga even daar naartoe. Naar de reactie hier. Dat is iemand van de JOVD. Dus die heeft vast ook goed over nagedacht. Ga even staan. Dan doen we het even zo. Jouw reactie. Nou, ik ben een beetje verdrietig. Ik had gehoopt dat er een beetje wat meer weldenkende mensen in deze zaal zouden zitten. Ik bedoel, we hebben het nu de hele tijd over het concept communisme. Jongens, iedereen mag zeggen wat hij wil, hè? Ja, wij leven wel in een vrij land. Maar we hebben het de hele tijd over het concept communisme en of kapitalisme wel of niet werkt. Kapitalisme is hoe het marktsysteem werkt. Kunnen we op dit moment vrij weinig gaan doen. En elk voorbeeld tot nu toe in de geschiedenis van de wereld waar communisme is doorgevoerd, leidt tot ongelijkheid, leidt tot moorden, leidt tot de dood, onderdrukking. Dus ik vind het prima dat we dat allemaal, als we dat democratisch besluiten, dat we dat willen. Maar moeten we niet gaan doen alsof het een goede ideologie is. Dat is echt te triest voor woorden. Dus wat jij betreft kunnen we niet zonder kapitalisme? Nee. Hoe graag sommige mensen het ook zouden willen, de wereld werkt niet anders in elkaar. En waarom denk je dat alternatief er niet is? Omdat een economie gebaseerd is op vraag en aanbod. En ongeacht dat je misschien daarmee bezig bent met ongelijkheid creëren, kunnen we er niks anders aan doen dan dat wanneer iemand brood wil kopen, hij brood kan kopen, maar dat de bakker bepaalt hoe duur dat brood is. Op basis van de hoeveelheid vraag voor dat brood. En
ja, weet je, we kunnen er heel moeilijk over gaan doen, maar economie werkt zoals het werkt. En je kan er andere visies op hebben, maar zo werkt de wereldeconomie niet. Snap je dat er mensen zijn die denken, ja, maar ik vind de verdeling wel heel ongelijk in de wereld? Tuurlijk, maar even kijken. Er zijn, als we het hebben over inkomstenverdeling, denk ik dat we op dit moment toch echt bijna nergens in ons tijdsbestek zo goed hebben gehad als nu in de geschiedenis van ons land. Kijk, als hebben we het over vermogens, wordt het een ander verhaal. Maar over inkomens wel, weet je. Onze samenleving is bijna nog nooit zo... heeft iedereen het nog nooit zo goed gehad als dat het nu is. En iedereen kan over het algemeen gewoon zijn broodjes kopen. En natuurlijk heb je uitzonderingen op die regel. En dat kan je ook, ondanks dat je het misschien niet wil... kan je er gewoon niks aan doen. Want je blijft altijd een hele arme laag in de bevolking hebben en een hele rijke laag. En je kan wel nivelleren, maar je blijft altijd een verschil hebben tussen arm en rijk, omdat de wereld niet anders in elkaar steekt. Goed, bedankt voor die reactie. Ik ga even daar naar achteren. Ja, dat is hier. Er is ook de hand opgestoken. Ja, als je even wil gaan staan. Ja. Ja, dat zouden we ook niet willen hebben. Kijk, daar is de camera, zijn goed te zien. Even jouw naam en ook jouw reactie. Marit Anne. Ik ben hier vandaag als human rights activist. Laten we het daar maar op houden. Het systeem is zoals het is. Dat hoor ik heel veel mensen zeggen en dan ga je dat accepteren. Ik vind dat wij bedrijven moeten gaan wijzen en dat we dat zelf ook moeten gaan doen als ondernemers. Op hun eigen maatschappelijke verantwoordelijkheid. Dus als jij een bedrijf hebt en dat draait goed, dan horen jouw werknemers het ook goed te hebben. Het kan gewoon niet zo zijn dat jij 3 keer op vakantie gaat per jaar in je dikke auto en jouw werknemers, volwassen mensen die een gezin hebben te onderhouden, werken 40 uur in de week voor €1100 netto in de maand. En dan zeg je dat de inkomstenverdeling allemaal wel oké is, maar dat is echt niet oké. En ik denk dat we daar vanuit politiek wel dingen in kunnen doen om bedrijven gewoon meer hun verantwoordelijkheid te laten nemen. En dat dus ook de arbeiders meedelen in de welvaart van een bedrijf. Dankjewel. Ik ga even nog 1 reactie halen en dan gaan we naar onze columnist. En dan gaan we daarna ook weer verder. Ja, even kort jouw naam en reactie. Ik heet Cedric en ik wou eigenlijk even vragen, als er zonder... Als communisme het antwoord is, hoe zou je het anders willen aanpakken dan in de geschiedenis? Want tot nu toe heeft het nog niet gewerkt. Dat is even een hele grote vraag. Die wil ik even iets kleiner maken voor Eduard. Want anders dan moeten we nu de gehele communistische staatsinrichting over allerlei landen en continenten gaan organiseren. Maar als jij nu zeg maar een soort Harry Potter was en je kon dat toveren, wat deed je dan als eerste en wat deed je dan absoluut niet wat in het verleden is gebeurd? Een beetje gerelateerd ook aan deze vraag, hè? Kunnen we zonder? Ja. Dan eerst heel kort iets over kapitalisme. Want de kern daarvan is dat jouw baas rijker wordt van jouw werk dan jijzelf. Omdat jouw loon lager is dan wat jij op een dag maakt aan geld. Nou, dat is kapitalisme in de kern. Als je dat zijn beloop laat gaan, dan krijg je ongelijkheid die steeds groter wordt. En wat kun je daar nou tegenover zetten? Nou, dat hebben wij ook gezien. 30 jaar lang na de Tweede Wereldoorlog is het gelukt om vrijheid, gelijkheid en broederschap steeds een beetje verder te verwerkelijken in de samenleving. Dat is hier gebeurd. In de westerse samenleving. In de dan, westerse niet samenleving. In de communistische wereld. Zeker. Dat is in die 30 jaar na de Tweede Wereldoorlog hier een beetje gelukt. De deur ging open. Dat is allemaal niet genoeg geweest. Maar de afgelopen 30 jaar wordt die verworvenheid, die dam op dat rauwe kapitalisme, weer afgebroken. En het gaat er dus om nu democratie weer verder uit te breiden ten opzichte van kapitalisme. Goed, dank je voor die reactie. Jongens, we zitten ook aan de tijd. We willen het ook nog over andere dingen hebben. Dus we gaan eventjes ademhalen. We gaan naar Wouter Lauwerens. En hij is columnist. En hij gaat het hebben over die gekke term cultureel marxisme. Die te pas en te onpas op zaken wordt geplakt. En zijn kijk daarop. Even het applausje voor onze columnist. Welkom. Dankjewel. Zoals je al zegt, cultuurmarxisme heeft eigenlijk, wat mij betreft, alleen maar qua naam met marxisme te maken. Maar het is iets waar je veel over hoort de laatste tijd. Cultuurmarxisme is een begrip dat tegenwoordig overal opduikt. Het lijkt alsof niemand weet precies weet wat het betekent, maar we moeten er in elk geval voor oppassen. De bekendste bestrijder van cultuurmarxisme in Nederland is Thierry Baudet met zijn Forum voor Democratie. In deze column zal ik proberen uit te leggen wat cultuurmarxisme ongeveer is
En waarom het gevaarlijk is. Waarom ongeveer? Omdat niemand precies uit kan leggen wat het is. Ik probeer me te beperken tot een korte samenvatting. Omdat ik geen zin heb om de vele achterliggende theorieën allemaal voor je samen te vatten. En omdat jij geen zin hebt om dat aan te horen. Voor wie er wel iets meer over wil weten, met Google is er van alles over te vinden. Ik weet niet of je dat moet willen, want je komt echt in hele duistere hoeken van het internet terecht. Karl Marx zou gesteld hebben dat oude waarden vervangen moeten worden door nieuwe waarden. Cultuurmarxisme is volgens de gelovigen ontsproten uit het marxisme. Cultuurmarxisme zou bedacht zijn door uit Duitsland gevluchte Joodse denkers, bekend als de Frankfurter Schule, die naar een andere weg zochten om een marxistische revolutie te bewerkstelligen. Cultuurmarxisten willen op slinkse wijze hun progressieve en liberale waarden aan ons opleggen. De beweging kreeg vleugels in de jaren 60. Sindsdien hebben cultuurmarxisten hun absolute gelijk aan ons opgedrongen, via door hen verworven macht in onder andere politiek, media en cultuur. Dit alles via een vooropgezet plan. Inmiddels bestaat vrijwel de volledige Europese elite uit cultuurmarxisten. Dankzij cultuurmarxisten zou je verdacht zijn als je zaken als globalisering, klimaatverandering of nivellering ter discussie stelt. Het zogenaamde politiek correct denken zouden we te danken hebben aan cultuurmarxisme. Zaken als solidariteit, gelijkwaardigheid, de maakbare samenleving en cultuurrelativisme worden ons door middel van indoctrinatie door de strot geduwd. Eigenlijk zou je kunnen stellen dat cultuurmarxisten vrijwel absolute macht hebben, die zij ons opleggen via bestuur, onderwijs, media en ga zo maar door. Tegenstanders worden gesaboteerd, monddood gemaakt of nog erger. Dit alles in een subliem samenspel van politici, multinationals en wetenschappers die eensgezind en ongemerkt hetzelfde doel nastreven. Kortom, cultuurmarxisme is een complottheorie en niet te bewijzen. Een extreemrechtse complottheorie. Een containerbegrip bovendien. Niet gek dat het populair is bij altrechts. Je kunt namelijk alles kwijt in deze vergaarbak. De Europese Unie, de klimaathoax, massa-immigratie, islamisering, MH17, genderneutraliteit, de bankencrisis. Letterlijk alles kun je scharen onder cultuurmarxisme. De cultuurmarxisten zitten overal aan de knoppen. Waarom is die complottheorie van het cultuurmarxisme zo gevaarlijk? Omdat het best wetenschappelijk klinkt bijvoorbeeld. Veel mensen geloven het gewoon een beetje, zonder zich er echt in te verdiepen. We hebben minstens 2 Kamerleden die geloven, of veinzen te geloven, in de theorie van het cultuurmarxisme. En het is verdomd handig om je standpunten mee te legitimeren. Immers, elk tegengeluid is bij voorbaat verdacht. De politiek correcte wegkijkers die kritiek op je hebben zijn gebrainworst door het cultuurmarxisme. Gevaarlijker wordt het als je realiseert dat ook Anders Breivik zich beriep op de strijd tegen het cultuurmarxisme. De dader van de aanslag in Christchurch verwees ernaar. Evenals de dader van de aanslag op een synagoge in Pittsburgh vorige maand. Voor een anti-establishment politicus als Thierry Baudet is cultuurmarxisme erg handig. Het vergroot het wantrouwen in de gevestigde orde en voor zijn trouwe fans is elk tegenargument een bewijs van zijn gelijk. Omdat alle feiten op losse schroeven staan, maak je je eigen gelijk. Dat bewijst het presidentschap van Trump en de uitspraak van Baudet: mijn meningen zijn feiten. Cultuurmarxisme is een wondermiddel om leugens wit te wassen. Een toepasselijke slogan zou zijn: cultuurmarxisme. Het bestaat niet, maar het is levensgevaarlijk. Geweldig. Dankjewel, Wouter. Juist. We gaan naar de volgende stelling. Dan wil ik even met jou beginnen, omdat je al enthousiast meeklapte en riep. Die kunnen we even naar voren halen. De mens is niet gemaakt voor het marxisme. Het is daar bedoelen we mee, misschien in theorie is het een mooie gedachte en op papier werkt het allemaal. Maar ja, de mens en de menselijke wereld, de menselijke natuur is er niet naar. Wat is daar jouw reactie op als je je daarna eerst even voorstelt? Hi, ik ben Menzo. Hey Menzo. Goedenavond. Sorry, ik vind het echt heel lastig praten. Ja, maar het is even nodig, dan kan iedereen het horen. Ja. Ja, ik overval je ook een beetje, dus... Ja, dat zeker. Ik vind het leuk, alle meningen die we hier vanavond horen. Weet je wat het is? Ik vind dat we hier een beetje heel erg extreem, zoals daar gewapend met woorden of gewapend met bloed verhevenen. Ik vind het allemaal een beetje lastig te bevatten dat er zoveel negativiteit is. En het idee is dat we dit moeten gaan forceren. Dus ik heb op je vraag kan ik niet direct een antwoord hebben. Maar op het gevoel wat ik hier deze avond heb wel. En dat is gewoon van we hoeven helemaal niks te forceren. We komen er uiteindelijk wel. We zitten hier in een wereld, het is inderdaad op dit moment kapitalistisch. En kapitalistisch is gewoon in de kern oneerlijk. Dus wat daar ook gesteld wordt van ja, de ondernemer die verdient meer dan de werknemer. Dat klopt.
Maar als ondernemer draag je ook een groter risico. En dat risico vertaalt zich terug in het geld wat je daarin verdient. Dus ja, op dit moment is het inderdaad zo dat de verdeling niet helemaal eerlijk is altijd. Maar het is ook zo dat uiteindelijk komen we denk ik wel op het idee van Marx uit. En dat is dat de verdeling eerlijk is. Maar dat is een natuurlijke uitkomst. Dat is je kan die transitie niet forceren. Net als Marx zegt, je moet het wel in de volgorde doen. Sorry. Ja, mensen moeten het zelf willen. En als je kijkt naar op dit moment heb je automatisering. Daardoor komen er steeds meer mensen die worden werkloos. Daardoor wordt de verdeling ook steeds ongelijker. En uiteindelijk zal niemand meer kunnen werken. Dus krijgen we het idee van een basisinkomen. Daar zijn nu al initiatieven voor en daar gaat het uiteindelijk ook wel naartoe. Want als niemand meer kan werken, we gaan niet met z'n allen aan de honger dood. Dus mijn idee is, we komen er vanzelf wel en we hebben ook gewoon de discussie en het debat nodig. Maar het zal absoluut niet met bloed of met geweld moeten. Nee. Nou, heel duidelijk punt, dankjewel. Ja, wacht even, ik ga eerst even nog naar Eduard en dan gaan we naar Jasper. Ja, Eduard, even kort. Reactie erop. Ik vond het best goed klinken. Ik vind het rustig afwachten, niet forceren. Ik vind het een heel goed pleidooi, vooral als het gaat over geweld. Want daar komen we helemaal nergens mee. Daar komt nooit een betere wereld van. Dat leert de geschiedenis wel. Maar ik denk ook niet dat we er vanzelf wel komen. Sinds 2006 bijvoorbeeld zijn de 10% rijkste Nederlanders er 170 miljard euro op vooruit gegaan. En sinds 2006 zijn de 10% armste Nederlanders er 30 miljard op achteruit gegaan. Die ongelijkheid die is keihard aan het groeien nu. En dat komt omdat de bedrijfseigenaren het Communistisch Manifest beter gelezen hebben dan de werkers zelf. 90% van de bedrijfseigenaren is georganiseerd in een club zoals VNO-NCW. Dat 20% van de werkers dat is. Maar wil je dan bijvoorbeeld een eind aan het ondernemerschap? Want dat heeft ons ook heel veel gebracht. Ook veel innovatie natuurlijk, hè? Nou, wat ik graag zou willen is dat werkers steeds meer te zeggen krijgen binnen het bedrijf. En daarmee wordt het ook eerlijker. Maar dat is ook niet, je kan niet in één keer de huidige wereld afschaffen of zo. Dat is juist iets wat we van Marx kunnen leren. We moeten vanuit de huidige wereld zien dat we steeds wat verbeteren. Wat verbeteringen krijgen. De CAO, de 8-urige werkdag, noem maar op. Een eerlijkere verdeling. Eenzelfde soort natuurlijke tred als eerder daardoor mensen... Ja, maar niet stil zitten wachten. Wel voor strijden. Nou, Jasper, even kort nog reactie. En dan wil ik wel even naar de zaal. Ik zit natuurlijk nou in de rol dat ik vanuit Marx moet redeneren. Nou, mag ook vanuit jezelf, hoor. Argumenten van net, daar ben ik het wel heel erg mee eens. Het is toch eigenlijk een kwaal geweest van de socialisten, dat ze altijd dachten van, met mijn eigen leven komt het allemaal nog wel voor elkaar. Vaak een overmaat aan haast om dingen te veranderen. In die zin heeft Marx toch echt wel interessante dingen te melden over revoluties dan dat het allemaal gewelddadig zou moeten zijn. In 1871 is de Commune van Parijs neergeslagen. Dat was de eerste arbeidersrevolutie ter wereld. Dat ging met geweldig veel geweld gepaard. Er zijn 1000 mensen omgekomen. Je zou zeggen, dan zou Marx zeggen, van revoluties die gaan altijd met geweld. Vrij kort daarna was de vergadering van de Internationale in Den Haag. Er is Marx geïnterviewd door een Nederlandse krant. En die heeft hem ook al de vraag gesteld, kunnen revoluties zonder geweld? Marx zei, in principe gaan revoluties vaak met geweld gepaard, maar dat willen we natuurlijk niet. En als ik uw instituties zou bestuderen, de instituties van Engeland of Nederland, en die zouden in goede mate ontwikkeld zijn, dan is een vreedzame revolutie misschien ook mogelijk. Dus ik zeg nu in eigen woorden. Marx dacht er veel genuanceerder over. We hebben even samengevat. We hebben afwachten, actie voorvoeren. En we kijken, uit de geschiedenis heeft geleerd dat hij niet altijd is gezegd dat op de een of andere manier moet. Ik wil even toch weer naar de zaal. Wie wil nog reageren op de mens is niet gemaakt voor Marxisme? Eerst even de hand, dan weet ik even welk rondje ik maak. Daar, hier, nog iemand anders. Even kijken, nee, beginnen we hier. De mens is niet gemaakt voor Marxisme. Het is een hele sympathieke filosofie. Iedereen gelijk, iedereen blij. Maar ja, het zit er gewoon niet in. Het gaat niet werken. Korte reactie en even je naam. Ja, ik ben ook Aris van de Communistische Jongerenbeweging. In de inleiding die werd gehouden, werden een heleboel interessante dingen gezegd. Maar zoals ook in het begin al werd aangegeven, ging die meer over filosofie en over geschiedenis en iets minder over de economie. En een belangrijk aspect wat in de discussie nu al naar voren is gebracht,
is dat kapitalisme ook te maken heeft met de private eigendom over de grote bedrijven, de fabrieken, de kantoren, schepen enzovoort. En dat uiteindelijk, als we het zeggen, het kapitalisme afschaffen, dan betekent dat dus dat al die productiemiddelen in handen komen van de bevolking zelf. Daarna is een discussie gestaan over geweld in de CJB, Communistische Jongerenbeweging. Maar ik snap wat je ongeveer wil gaan zeggen, dat heb ik ook al gekocht. Maar even terug naar de mens is niet gemaakt voor marxisme. Het zit niet in zijn natuur. Ja, daar wilde ik ook nog op terugkomen. Inderdaad. Daar wilde ik heen gaan inderdaad. Maar wat ik dus wel even wilde zeggen is dat in de CJB zitten gewoon werkers, studenten, scholieren enzovoort. En die in de problemen zitten vaak ook, die aanlopen tegen de beperkingen die dit systeem oplegt. En het is niet zo dat wij voor de lol geweld willen gaan plegen of zoiets dergelijks. Ik weet niet waar Dat is duidelijk. Dat is duidelijk. Oké. Verder, werd al een antwoord gegeven hierop van mensen niet gemaakt door marxisme, door de jongen van de JOVD. Die zegt van de wereld zit nu eenmaal zo in elkaar, de economie werkt op markt en aanbod. Ik moet hem teleurstellen, de geschiedenis laat zien dat kapitalisme niet altijd heeft bestaan. Er zijn andere economische systemen aan vooraf gegaan. Het feudalisme, de antieke samenleving, de primitieve samenleving, die op andere structuren gebaseerd waren. In de primitieve samenleving was ook nog geen privaat eigendom. Dus het is niet de eerste keer in het geschiedenis dat zich zou voordoen. Dus de mens is niet van nature kapitalistisch of zoiets dergelijks. De mens die leeft in bepaalde materiële omstandigheden, in bepaalde economische en politieke verhoudingen. En die vormen ook tot in groot opzicht de mens. Dus jij zegt eigenlijk van, ja, de geschiedenis heeft al bewezen, er waren genoeg andere systemen wat ook niet kapitalisme was. Die hebben ook voor langere of kortere tijd gewerkt. Dus daarmee zeg je, hier was ook nog een reactie. Wat zou jij nog willen zeggen? Ja, ik wou wel op meerdere dingen reageren, maar hier werd gezegd bijvoorbeeld dat, daar werd gezegd, ja, het communistische systeem heeft al die massamoorden voortgebracht. Is ook niet te ontkennen natuurlijk. Nou ja, daar kun je het nog over hebben. Maar ik vind het grappig dat elke keer als er in het communisme iemand van zijn fiets flikkert, bij wijze van spreken, dan is dat te danken aan het systeem zelf. Maar elke keer als er in het kapitalisme miljoenen mensen sterven van de honger, zoals bijvoorbeeld het nu het geval is in Jemen, dan is dat het toeval, dan heeft dat daar niks mee te maken. Dus daar ben ik heel benieuwd naar hoe daarover gedacht wordt. Goed. Oké, bedankt voor deze aanvulling. Ik kijk even omheen. Zijn er nog mensen die willen reageren op deze stelling die we nog niet hebben gehad? Hier één iemand nog. Ja. Ik wil even kort reageren op... Ja, ik hou hem beter hoor. Ja, ik wil even kort reageren op wat de jongen daarnet zei. Stel je ook nog even voor. Natuurlijk. Ik ben Stef Kooistra. En volgens mij is de hongersnood in Jemen niet te danken aan het kapitalisme, maar de huidige burgeroorlog die daar woedt. Ja, maar dan volgens hem waarschijnlijk een gevolg is van een kapitalistisch systeem, of in ieder geval die dat hebben veroorzaakt. Eens even kijken. Ja, nog één laatste reactie daar over deze stelling. En dan ga ik nog naar Line Hut, waar ik heel benieuwd ben wat zij daarvan vindt als afsluitend bij deze stelling. Ja, even je naam en even je opmerking, vraag, et cetera. Ja, nou, hi, ik ben Jilke. Ik trek niet graag mijn bek open voor een microfoon, maar in dit geval wil ik dat wel even doen. Nou, wat fijn. Ja, nou ja, ik denk, weet je, in dit geval, we kunnen heel moeilijk over doen, maar de meeste mensen die ik ken, die pakken de eerste de beste baan die ze kunnen, omdat ze het geld niet hebben. Simpel is dat. Als je geen geld hebt, kom je er niet. Nergens niet. Je kan de dingen niet doen die je wil doen, wat ook. En dat is wat het kapitalisme in stand houdt. Want je krijgt het niet als je er niet voor vecht en dan pak je die kutbaan. Dus mensen zijn niet gemaakt voor marxisme, dat zei ze wel. Alleen ze krijgen het niet mee. Nooit. Dit wordt je niet geleerd. Jou wordt geleerd, je moet een baan pakken, je moet geld verdienen en je moet meedoen. Zo simpel is het. Dat doe je, anders krijg je je shit niet. Dus we moeten wel. Nou, bedankt voor dat je toch hebt bijgedragen hieraan. Line Hut. De mens is niet gemaakt voor marxisme. Ja, jouw korte reactie. Misschien wel even leuk om op te merken dat Marx zelf er niet van uitging dat er een vaste menselijke natuur was. Maar dat hij wel opmerkte dat er samenwerking voorkomt in elke cultuur. En dat Marx zichzelf ook niet een marxist noemde. Dat wilde ik nog even bij zeggen. En ik ben heel blij met de reactie van daar achter in de zaal. Want inderdaad, er wordt altijd
het communisme verweten massamoorden te hebben gepleegd. Maar daarbij wordt er niet ingegaan op de miljoenen moorden die eigenlijk veroorzaakt zijn door het kapitalisme, door het constant streven naar winst. Ik bedoel, je kan wel zeggen Ja, dat van... praat het een praat het ander niet goed natuurlijk, hè? Nee. Beide Dus zijn terug naar de verschrikkelijk. vraag, de mens is niet gemaakt voor marxisme? Is de stelling. Ja, dat weet ik niet. Oké, nou dat is een heel eerlijk antwoord, ook van een jonge denker. Ik heb even een vraag aan jou, Jasper. We wisten natuurlijk dat dit gemengde reacties zal oproepen en dat mensen hier heel verschillend over kunnen denken, tegenover elkaar kunnen staan. Ik vind het wel fijn dat iedereen gekomen is en ook zich laat horen. Jasper, waar verklaar je dit? Hoe verklaar je dit? Want zo'n dikke 100 man trekken voor een bijeenkomst over had Karl Marx gelijk, ja of nee? Waar is toch wel die hernieuwde belangstelling voor Marx weer vandaan gekomen volgens jou? Ik weet het niet. In Groningen heb ik nog niet zo'n grote zaal vol gezien. Misschien ligt het wel aan de Friezen. Ik denk ook dat simpelweg dat jullie het lef hebben gehad zo'n thema gewoon simpel op de kaart te zetten. Want wat het meisje net achter ook zei, je krijgt het gewoon niet mee. Dat is natuurlijk wel zo. Je krijgt altijd de clichés mee. Je leert op school dat Marx zei dat de revolutie kwam en dan is het niet doorgegaan. Oh kijk, heeft ongelijk, klaar, punt. En nog wat van die clichés. Of het moet altijd met boel geweld gepaard gaan. Of het is altijd voor 100% en niet voor de helft. Dus ik denk, het feit dat jullie, hoe verschillend je hier ook over kunt denken, en ook wel moet denken, denk ik, ze zijn niet allemaal gelijk tenslotte. Denk ik dat jullie met de kop van Marx gewoon iep up. Als je dat elders zou doen, dat er ook veel meer belangstelling zou zijn dan wat nu naar voren komt. Goed, dat zou kunnen zijn dat het ons ligt, maar wij zijn echt nog maar een paar maanden mee bezig bij het voorbereiden. Dus Fenna, die toch wel grotere aandacht weer voor Marx, waar komt die weg, denk jij? Je ziet wel meer bewegingen, de klimaatspijbelaars, de docenten die met 40.000 man op straat staan. Dus je ziet wel dat er een groeiende beweging is die zegt van we kijken naar de systemen en we zien de systemen zoals ze nu zijn, dat die mensen tekort doen. Dat het de democratie vermindert. Dat we minder zeggenschap hebben over wat er dicht bij ons gebeurt. En is dat een automatisch betekent dat meer belangstelling voor Marx? Ik denk, Marx was juist degene die zei van als wij, we kunnen pas meer vrijheden krijgen, we kunnen aan een betere wereld werken als wij pas de analyse maken over ons huidige systeem en daar begrip voor krijgen. En dat was ook het verheffende. Dus ik vind het heel mooi dat u hier bent gekomen om zichzelf te verheffen en begrip te krijgen van de systemen. Want juist dan kunt u ook analyseren van en wat betekent dat nou? En ik denk dat dat gebeurt. Dat is een gevoel van onvrede. En mensen gaan door die onvrede of doordat ze gemeenschap missen, doordat ze zeggenschap missen. Gaat u dat ook terugzien in de verkiezingsresultaten? Gaan ze op zoek naar verbinding en gaan ze ook op zoek naar die beweging. En die beweging moet dan de politiek veranderen. Ja. En daar herken je Marx wel weer in terug. En misschien dat mensen daar ook weer de ideeën van Marx in terug herkennen. Gaan we dat terugzien in de politiek? Zou heel mooi zijn. Zou ik heel fijn vinden. Dat begrijp ik. Maar het staat er natuurlijk met links iets minder goed voor als dat het wel heeft gedaan in het verleden. Dus, en de hernieuwde belangstelling, maar niet de... Als je kijkt naar waar zijn mensen ontevreden over, dan is het gebrek aan democratie en aan sociale ongelijkheid waar ze ontevreden over zijn. Dus waar zouden ze terecht moeten? Ik denk bij een socialistische partij. Ja. Waarom? Ze zouden de klassenstrijd moeten gaan voeren. Nou, wellicht bent u weer op zo'n dieptepunt dat het hierna alleen nog omhoog kan gaan. Dus wie weet. We gaan, dames en heren, we gaan weer even naar muziek. Maar zo net liep iedereen naar buiten om te gaan roken tijdens de muziek. Dat vond ik eigenlijk een beetje jammer voor onze artiest. Want de hele zaal liep leeg. Dus zullen we nu afspreken dat we met z'n allen hier blijven. En nog een keer gaan luisteren naar Sido Martens. En dat geldt zometeen ook voor Joost Omen, die we nog in ons midden hebben. Een van Nederlands beste dichters. Dus eerst applaus voor Sido Martens. En blijf alsjeblieft even hangen.
Da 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 da. Oh, mijn vader fietste na zijn werk en kwam pas later. Maar de wind die wachtte hem dan op en blies weer in zijn rug. Oh, mijn moeder schrok de gangen schoon en ging heel vroeg op pad. Maar de zon die draaide met haar mee, zodat ze toch haar warmte had. En ik strandde vaak op weg naar school, bleef dan hangen bij een sloot. Maar het water hield de vissen vast en mijn ouders gingen dood. Ja, het water hield de vissen vast en mijn ouders gingen dood. Hield de vissen vast en mijn ouders gingen. Ja, applaus voor Sido. Dankjewel. Dames en heren. We hebben het over filosofie gehad en filosofen. Lang niet altijd makkelijke kost. En soms heel bepalend over hoe je denkt of tegen de wereld aankijkt. Ik ben blij dat we daar met z'n allen zo over spreken. En dat het onderwerp ter sprake kwam. Zoals al voorspeld, de vraag of hij gelijk had, hebben we in die zin niet beantwoord. Maar dat zijn gedachtegoed nog steeds leeft en voor discussie zorgt. Dat is toch wel bijzonder te noemen. Maar soms is het ook fijn om even je gedachten in handen te leggen van de mensen die ware magiërs zijn met woorden. En daar horen dichters bij. En daarom hebben we ook altijd aandacht voor poëzie in Ieper de Blijf. En we zijn heel erg blij dat we echt het rock'n'roll beest van de Nederlandse poëzie te gast hebben. Dames en heren, applaus voor Joost Oomen. Ja, maar ik ga nu juist iets ontzettend liefs doen. Helemaal niet iets rock'n'rolls. Maar wat fijn. Ja, iets vriendelijks. Want ik las een heel mooi boek. Dat heette Stil leven met specht. En dat ging over een prinses die aangevallen werd door braamstruiken. En daar stond een hele mooie zin in dat er altijd een ondergrondse zal zijn van politiek verzet. Maar altijd ook een ondergrondse ter bescherming van de schoonheid en pret. En dat wil ik graag zijn. Daarom heb ik wel een heel politiek gedicht geschreven en dat heet Dieren en dingen in de regen. Dieren en dingen in de regen. Een groep koeien staat naast elkaar bij het hek van het weiland. Samen, misschien wel 70 in totaal, in de regen. 2 schapen, nat, in de regen. Een groot paard, een klein paard, een wit paard en een ezel in de regen. Meer dan 14.000 mieren, onder en boven de grond, maar allemaal in de regen. Dragen zij gloednieuwe parapluutjes, 2 bruidegomachtige dassen, sigaretten rokend en volledig ontspannen in de buurt van een houtwal in de regen. Boorplatformen op de Noordzee die elkaar als walvissen lange verklaringen van liefde zenden. Het is windstil, druppels maken deuken in lome golven
in de regen. De premier alleen op een glimmend Haagsplein met voeten in loden sokken, in een donkergroene poncho, maar verkeerd om, zodat de capuchon voor zijn gezicht zit, armen onhandig wijd als in help me. Lieve Rutte, je hoeft niet meer efficiënt te zijn. De VVD bestaat niet. Ontspan je maar. Laat je blaas los. In de regen. Een lege stretcher in een appelboomgaard in de regen. Een groepje dat de antwoorden van een prijsvraag probeert te vinden in de regen. Kerkgebouwen van tonnen baksteen in de regen. Nagellakflesjes op de Veluwe in de regen in de kleuren rood, paars en goud. Een klein meisje met een fietsrekgebit dat met haar gezicht naar beneden hoera zegt in de regen. Voetballers die zweten waarbij stukken gras aan hun kuiten blijven plakken. Tegelijkertijd binnenvaartschepen die bergen, trouwringen en autovelgen vervoeren. Rinkel, rinkel en de doffe trappen tegen een opgepompte bal die vliegt tegen klets dat net tot windstand komt in de regen. Druppels in de regen. Trouw met me in de regen. Kopjes gevende kat met nog 1 oog in de regen. Zachte trui in de regen. Openstaande bus Nesquik. Dit is geen treurig gedicht. Dit is een nat gedicht. De toppen van mijn vingers zijn helemaal rimpelig geworden. Ik bel naar Europa en overtuig ze van een door hen gefinancierd afdak over dit hele continent. Al het belastinggeld moet er worden ingestopt. Een groot project van berkenhout en glas. En we zullen opdrogen. En we zullen gelukkig zijn. In de regen. In de regen. In de regen. Wow. Joost Oomen. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Een geweldig gedicht. Hartelijk dank. Dames en heren, dit was het voor vanavond. Ik wil nog heel graag vertellen dat we volgende week burgemeester Kronen op bezoek hebben. Het is het lange interview over zijn hele carrière van 11 jaar hier. Het belooft een hele mooie avond te worden. Veel Leeuwarders die aan het woord komen. En u krijgt ook nog de kans om wat u nog wil zeggen tegen ons scheidend burgemeester te zeggen. Gewoon weer hier in Neushoorn Café. Hartelijk bedankt voor het kijken. Iedereen bedankt voor het komen. Panel bedankt. Gasten bedankt die ook soms ver hebben gereisd. Hartelijk bedankt. Even applaus voor jezelf en voor iedereen. Nu kwam Sido nog bij me, die zegt, ik kan ook nog de internationale spelen. Wellicht is dat een mooie afsluiter. Wie hem kan meezingen, zingen mee, daar mag u bij gaan staan. He, dat is toch wel een beetje het volkslied. Gebaseerd ook op wat Marx allemaal heeft gedaan. Heel erg bedankt voor uw komst en voor het meepraten. Wat fijn dat we het eens konden zijn, dat we het niet altijd eens zijn, maar toch bij elkaar konden zijn. We gaan nu nog even 1 keer luisteren. Bedankt allemaal, tot volgende week. Hey joh, ze houden je de ronde. Hey joh, ze houden je te kort. Te gek, het is dan ook geen wonder dat dat niet meer genomen wordt. Nemen wij die maffe troep te grazen, met z'n allen doe mee, sta op. Je kunt de zaak nooit op gaan blazen, alleenig met je dolle kop. Nu is het uit, niet meer dralen. Zet je schrap, nog 1 ruk. En de internationale brengt alle mensen geluk. Nu is het uit, niet meer dralen. Zet je schrap, nog 1 ruk. En de internationale brengt alle mensen geluk. Cha cha cha.